Montessori-school De Dijk in Beijen heeft een nieuw schoolplein. De kinderen moesten er nog even op wachten, maar nu is het dan toch zover. Eerder dit jaar werd er al een nieuw gebouw van de Montessori-school geopend, alleen de speelplaats ontbrak nog. Daarvan was vandaag de opening, dat feestelijk werd gevierd. Dit betekent voor de school heel veel. Ten eerste de kinderen kunnen bewegen. We hebben een heel mooi ruim gebied wat eigenlijk uniek is voor misschien wel Groningen. Kinderen kunnen heel erg hun bewegingen kwijt op allerlei gebieden. Zowel op sociaal gebied, emotioneel gebied als fysiek. En daarnaast een samenwerking met de buurt wat we heel fijn vinden. Want anders hadden we dit gewoon niet kunnen realiseren. Zo eerlijk moet ik ook zijn. Dus wat dat betreft voor Beijen Oost in dit gedeelte is dit een uniek plekje. Dat unieke plekje is er echter niet zomaar gekomen. Het plan was namelijk dat hier woningen zouden komen. Er zouden koopwoningen komen. Ja, waar wij nu staan, in de arena en op het sportveld, zouden koopwoningen staan. Nou, daar was redelijk wat verzet tegen. En gelukkig heeft wethouder De Vries de knoop doorgehakt en uiteindelijk besloten om de koopwoningen uit het plan te schrappen. Waardoor wij een veel ruimere speelplek krijgen en parkeerplaatsen niet op het schoolplein hoeven, maar daarnaast kunnen gemaakt worden. Het schoolplein heeft een speelse invulling. Met een klimheuvel en een sportveld, maar ook een natuurtuin. Hierin zullen de leerlingen buitenlessen krijgen. Nou, er zijn dingen die we eerst niet hadden, omdat we een heel raar schoolplein hadden. Een raar schoolplein? Ja, alles was gewoon kapot en zo. Dat soort dingen. Het voetbalveld was heel erg klein. Ik vind het heel mooi geworden. En jij? Best wel mooi. Wat vinden jullie het allermooist? De schommel. Want wat is dat voor schommel? Daar kan je in zitten. En kan je heel hoog. Dat is wel grappig. Goed, leuk. Mooi. Mooi. Wat vinden jullie zo mooi aan dan? En er zijn allerlei mooie dingen. Maar niet alleen de kinderen vinden het schoolplein leuk. Ook de buurtbewoners kunnen van deze speelplek genieten. Het is namelijk niet alleen een speelplaats voor de leerlingen van de basisschool, maar ook voor de hele buurt. Ik vind de arena heel mooi. De arena dus die daar is. Waar net de opening was. Ja, precies. Daar kun je allerlei dingen doen. Je kunt de barbecue als je dat zou willen. En de school ook, heel mooi. Je kunt via klas en dergelijke kun je communicatie doen. Je kunt een toneeltje opvoeren als je dat zou willen. Nee, dat vind ik heel leuk.